46% van de bevolking in Nederland is eenzaam. En die voelt zich eenzaam, maar die is eenzaam. Dat is bijna de helft van de bevolking. Als er een geneesmiddel was, als er een middel was om dat op te heffen, was die al lang toegepast. Maar die is er niet. En tegen die 46% zou ik willen zeggen van, kom in de benen en probeer wat. En begin lekker rustig. Ga eens naar een avond, ga eens naar een ochtend ergens in het wijkgebouw. Word eens lid van de vereniging, ga naar 55+. Bel eens naar Impact of die vrijwilligerswerk hebben. Doe wat. Ik ben vrijwilliger geweest bij de SOS-telefoon. En daar kwam ik met name de zeer schrijnende gevallen tegen. Mensen die huilend te woord staan en het alle macht proberen toch om uit die eenzaamheid te komen. Verder werk ik nog in het hospice als vrijwilliger. Ook daar kom ik schrijnende gevallen tegen. Mensen die opgenomen worden in het hospice, het laatste stukje van hun leven, en vervolgens zo verwend en vertroebeld worden, dat ze een soort allergie wat ze opgebouwd hebben tegen mensen, tegen liefde, tegen... Daar moet je even doorheen en dan merk je gewoon dat die mensen de beste tijd van hun leven hebben. En ik durf dat best te zeggen, want dat zeggen ze ook tegen mij in de gesprekken. De laatste 14 dagen, de laatste 3 weken dat ik nog leef hier in het hospice, is de mooiste tijd van mijn leven. Als ik dan vraag waarom? Waarom? Omdat ik merk betrokkenheid, ik merk liefde, ik kan communiceren met mensen. Er zijn ochtenden, als het dan buiten regent en doet en mijn partner is er niet, dan heb ik ook een soort eenzaamheidgevoel. Ja, wat moet ik nou doen? Weet je niet. Maar het is een soort beleven wat je doet, die eenzaamheid. En als dat chronisch wordt, en ik heb mij laten vertellen, het werkt zelfs op je gezondheid. Je krijgt stress, je wordt depressief en je gaat zelfs eerder dood. Als ik terugdenk aan de SOS-telefoon, dan als mensen tegen me zeggen, ik ben zo eenzaam, ik weet niet wat ik doen moet. Dan zeg ik, sluit nou eens alles af in je hoofd en begin eens opnieuw. En loop eens naar buiten en zeg eens tegen de 5 eerste mensen die je tegenkomt, zeg daar eens heel vriendelijk goeiemorgen tegen. Alleen als een begin van waar je naartoe wil. En er zijn mensen die het ook gedaan hebben en die mij ook teruggebeld hebben bij de SOS-telefoon. En die zeggen, nou en wat nu? En dan ligt het bij de persoon zelf. Je kunt ze wel handvaten aanreiken, maar je zult het toch zelf moeten doen. Als je al in die gedachte zit, ik kan het niet, daar zul je al iets in moeten veranderen. Die zul je moeten ombuigen van, yes we can. Het kan wel. En dat is wat nu ook aankomt in de eerste week van oktober. De week van de eenzaamheid. En met name daar maakt die mensen zich attent op dat ze toch zelf best heel veel kunnen doen. Verder is het op de omgeving die wat moet doen. Geef mensen ook handvaten om wat te doen. Maak bijvoorbeeld een telefoonlijn dat ze overdag een keer gebeld worden. Hoe is het met je? Maak eens een praatje. En begin ergens mee, waardoor iets opgestart wordt. En in de wijk kun je natuurlijk ook heel veel doen. Ik vind, het zou nog meer kunnen. Ja. En er zijn best voorbeelden in de landen, ook in de stad hier. Ik heb daarover nagedacht. En hoe kan de omgeving helpen omdat mensen zo'n stap maken? Ik weet het niet. Je moet handvaten bieden, je moet mogelijkheden bieden en hopen dat mensen daarop afkomen. Ik heb nou gezien, er is een wandelgroep, dat breidt zich ook steeds verder uit. Gewoon op een avond wandelen met totaal vreemden en begin een gesprek. Je zegt niet in een gezelschap, goh, wat ben ik eenzaam. Dat zeg je niet. Terwijl je in een gezelschap best heel erg eenzaam kunt voelen. Ik denk dat je zelf ook wel eens meegemaakt hebt als je in een grote zaal met mensen bent. Je hebt het allemaal gezellig met elkaar en je wordt genegeerd. Daar kan ik niet tegen hoor. Het kan zo zijn dat ik de jas aantrek en dat ik wegga. Dus mens kan niet tegen eenzaamheid. Werk is niet goed voor je. Ja, je bouwt een cocon om je heen. En je raakt in een vicieuze cirkel die naar beneden gaat. En vervolgens zit je beneden helemaal in de put. En dat was bij mij het moment dat ik met pensioen ging. En mannen en vrouwen die met pensioen gaan, die weten dat van mij. Die met pensioen zijn gegaan, die weten ook. Je komt ergens in een gat terecht, in een zwart gat. Voor de een is die groter en voor de ander is die kleiner. En toen ik met pensioen ging, toen wist ik al preventief, ik moet wat gaan doen. Als ik hier om 10 uur naar boven koffie ga roepen, omdat ik op mijn werk ook altijd
koffie dronk om 10 uur. En dan zegt mijn vrouw van, nee, ik moet eerst strijken. Dat is mijn dingetje. Toen heb ik ook gedacht, dan moet ik zelf wat gaan doen. Dus toen ben ik vervolgens ook vrijwilligerswerk gaan doen. Ik ben een soort buddy van het blinde echtpaar, Maria en Benny. Maar het mantelzorger, merk ik, als vrijwilliger, gaat heel langzaam over in kennis. En daarna gaat het bijna over in vriend. Als je nog geen vrienden hebt, dat is toch mooi? Ik ben een mantelzorger van Dennis. Dennis heeft niet aangeboren hersenafwijking. En Dennis loopt een beetje verloren rond in deze maatschappij. En ik kan er prima mee opschieten. Is inmiddels ook bijna een vriend. Als er iets gevierd moet worden, zijn zij er ook bij. Als hun iets te vieren hebben, ben ik er ook bij. En dat vind ik vind dat prachtig. Jenne, ik kan dat met één zin, kan ik je dat zeggen. Als je veel geeft, kom je eigenlijk wat halen. En dat is wat mij betreft ook. Kom je wat halen. Ik wil, dat is mijn gevoel. Ik moet niks. Ik wil mensen wel helpen. Het gaat mij goed. Ik heb een prima partner. Ik heb een mooi huis. En ik heb nog energie daarvoor. En waarom zou ik die daar niet voor gebruiken? Dus ik doe het met liefde. En ik heb voor mezelf heb ik daar heel veel dankbaarheid bij. Dat ik dat mag doen.